Het gaat goed met de repaircafés. Reden om eens een bezoekje te brengen aan een van de nijvere werkplaatsen. In het repaircafé is het altijd gezellig, maar ook druk, want er zijn hier natuurlijk om dingen te repareren. En we hebben een heel gezellig clubje. En we vorige week in Hagendoorn hebben we een heel goed week gehad en heel veel dingen gerepareerd. Maar dit lukt niet altijd, maar over het algemeen kunnen we toch komen we heel veel uit de voeten. Dus vooral mechanisch of elektrotechnisch. En we hebben ook een grote club met veel expertise. Er zijn mensen die hebben veel verstand van elektrotechniek en er zijn ook mensen die hebben heel veel verstand van mechanica. En je hebt alle twee nodig om wat te kunnen combineren. En dat doen we dan elke week, dus dat bevalt ons prima. Zijn jullie nou concurrenten van de Hagendoorn? Nee, we zijn geen... Nou, concurrenten mag je niet noemen. We werken niet samen, maar in principe zijn we geen concurrenten. We wisselen wel eens onderdelen en ook reparateurs wisselen ook wel uit. Dus. Ja, want ik zie hier toch ook wel reparateurs zoals uw collega naast u, meneer Klink. Die heb ik wel ergens anders gezien. Ja. Nee, dat klopt. De reparateurs die gaan over en weer. Dus, maar het bestuur is officieel gescheiden, zo is het volgens mij. Ja. Dus. En het is ook een beetje, het is ook aardig natuurlijk, hè? Want vandaag is het hier, maar... Volgende week? Is het wel in de Hagendoorn dus. En we doen het ook om materiaal te besparen natuurlijk en recycling. Dus de even weken zijn we in het Windmolenbroek. En de oneven weken op vrijdagmiddag van half 1 tot half 4 zijn we in de Hagendoorn. Ja. Dus. Had ik begrepen dat het toch wel heel erg nuttig is als je op tijd bent, hè? Dat sowieso, want het is meestal druk. Dus, en het gaat natuurlijk, de dames bepalen de volgorde. En als er dingen niet klaar zijn, dan gaan we over 14 dagen gaan we verder. Dus in het uiterste geval wil nog wel eens een monteur iets mee naar huis nemen. Maar in principe is dat niet de bedoeling. Maar het beste kunnen ze gewoon om 12:30 komen. Dus, en dan horen ze wel. En onderdelen moeten ze zelf halen. Dus een onderdeel wat defect is aan het apparaat. We hebben niet alles in voorraad, dus in principe moeten ze het zelf halen. Dus, maar als ze dan later zijn, het moet nog gemonteerd worden, dan wordt het natuurlijk iets moeilijker. Het ene apparaat is makkelijker te monteren dan een ander apparaat. Het ene apparaat heb je in een uurtje klaar, maar als je pech hebt, kun je er ook 3-4 euro doen. En dan moeten we 14 dagen verder. En de kosten? De kosten zijn in principe alleen te repareren een onderdeel. En dan wordt eigenlijk een bijdrage voor de kosten die we maken. En wat dan over is aan het eind van het jaar, gaat naar een goed doel. Dus het is ook nog voor een goed doel. Zo. Nou, mooier kan het thuis niet, hè? Nou moet er gewerkt worden, nou moet er gewerkt worden. Hadi, zeg je ook eens wat.